Nou, wat er aan de hand is dat de Rijksambtenaren in Nederland een nullijn hebben opgelegd gekregen door het kabinet. En dat betekent dat ze dus niks erbij krijgen voor loon. Dus dat betekent dat natuurlijk de inflatie omhoog gaat en de CAO loopt af. Ja, dan ga je onderhandelen natuurlijk weer voor een loonsverhoging. Ja, dat is een nullijn. Dus deze mensen hier, de schoonmakers en heel veel andere ambtenaren binnen de Rijksoverheid, die krijgen niks. En hoeveel procent willen jullie eigenlijk krijgen? Wij willen 6%, maar dat krijgen we dus niet. Dat is echt wel belangrijk voor de compensatie weer van de inflatie. En je wil natuurlijk ook koopkrachtbehoud en verbetering hebben. Want ja, alles wordt duurder. En deze mensen hier verdienen niet nou echt het meeste van Nederland. Dus het is meer dan normaal en ook behoorlijk om gewoon mensen ook de loonsverhoging te geven. Het is de hele Rijksoverheid, maar je merkt natuurlijk een staking wel sneller bij mensen die de echte cruciale functies hebben. Zoals bijvoorbeeld de schoonmakers. Dus die staken nu 3 dagen. Nou, dat gaan ze op de departementen wel merken. De next step, nou dat gaan we weer ons beraden met ons kader. En dan gaan we natuurlijk doorescaleren. Als dat nodig is, dan sluiten we ook grotere en toch iets meer ontwrichtende acties niet uit. Willen jullie aan tafel zitten? Ja, we zijn absoluut aan tafel. Maar wel onder de juiste voorwaarden. En die zijn er nog niet. Is Nederland duurder geworden? Nederland is absoluut duurder geworden. Ik denk dat de hele wereld duurder is geworden. Dus ook Nederland. En dat betekent dat we ook zien dat die inflatie steeds een stapje hoger gaat. Ja, en wij vinden natuurlijk dat mensen dan ook daarin mee moeten gaan. Want die moeten gewoon de boodschappen kunnen blijven betalen. Die moeten de hypotheek en de huren kunnen blijven betalen. Anders komen mensen gewoon in de problemen.